Valentijn is waar. Nog een keer zingen voor je? What is today, Kees? My birthday. How old are you? 5. That's right. And All these it's presents. Kees. It's 12, 12, 12. Jouw verjaardag is op 12 december. En december is de 12e maand van het jaar. En dit jaar is 2012. only Dus gonna jouw happen verjaardag one is time. 12, 12, 12. Cool, hè? Can I blow my Wil je dat graag? Gotta make Ja, a wish. natuurlijk. Oh, A nou. little closer. Ik voelde het, maar het kaarsje niet. Ja. Iets lager. Iets lager, schatje. Blaas er net overheen. Ja, zo is goed. Ja. Wacht wel even. Burn out. Get closer. Wacht niet doen, Eli. But it won't burn out, right, Kees? There we go. Yay! Smoke. Smoke. I'm just smoke. All your presents. Wauw, Kees. Hier, zullen we deze eens voorlezen voor jou?